De berenloop gaat net alleen een goed hutdraven, maar belangrijk is ook de sfeer eromheen. Maar uiteindelijk komen de deelnemers wel voor het hutdraven vanzelfs. En Riekele Kobus uit Ljouwert wordt winnaar van de marathon. Riekele Kobus, helemaal geweldig Riekele. Helemaal gefeliciteerd jongen. Ja, mijn eerste marathonoverwinning dus. Oh, weer wel zweeën. Maar toen wist ik als een speer vond, want na 5 kilometer rast al alleen nog op kop. Ja, ik ben voor mij gewoon behouden starten, maar ja, er komt niemand mee, dus ja, dan bloed gewoon mijn tempo in en dan is het ook wel hoe het komt. Hij is de vlugste op Skielge, met een tijd van 2 uur, 38 minuten en 24 seconden.